Dames en heren, namens het gemeentebestuur van de gemeente Venray ook van harte welkom hier in onze mooie gemeente. Mijn naam is Michiel uit Den Haag, burgemeester van Venray. Er is een situatie ontstaan waar niemand in Nederland in verzeild wil komen. Er is een brand geweest in ons gemeentehuis vannacht rond 2:00. We kunnen vaststellen dat deze brand is veroorzaakt door kortsluiting in de belangrijkste meterkast. En als gevolg daarvan hebben we te kampen met een grote stroomstoring in ons pand. En die is nog niet opgelost. Het gebouw is veilig gelukkig, er hangt nog wel een rooklucht. De lucht is niet schadelijk voor de gezondheid gelukkig. Dat is allemaal uit onderzoek door de brandweer gebleken. Als gevolg van dit incident is het pand gisteravond ontruimd en is het telproces rondom de verkiezingen moeten stilleggen. Alle documenten die daarbij horen, denkt u aan stempassen en stembiljetten, zijn gelukkig direct veiliggesteld kunnen worden. En zoals het dan hoort, is de Nationale Kiesraad ook geïnformeerd over het onderbreken van het telproces. Het nieuws wat ik u nu kan brengen, is dat het telproces gelukkig hervat kan worden. Hierover is nauwe afstemming geweest met anderen in dit land die daarvoor verantwoordelijk zijn. In ons geval het district Maastricht, waar wij de stemmen moeten inleveren, en ook de Nationale Kiesraad. Die hebben ons daar goed in ondersteund. Wij gaan deze uitslag dus ook zorgvuldig doen en ook gewoon een uitslag opleveren. Het tellen van de stemmen heeft daarbij de absolute prioriteit. En zoals geschetst volgen we daarbij ook alle zorgvuldige instructies die daarbij horen.